Leuk als je naar een nieuwe video van de Frieske vlogger. We gaan haast beginnen, maar ik moet eerst nog even op play drukken. Wat doe je? Geweldig. Nou, ik ben best wel goed. Ik ben een soort van... ik maak alles muraglair. Stukken door nou dus. Ik ga dit daar al leren. Met al jaar muraglair. Ik zou in het weekend graag heel vol doen, wel om het huis. Was niet altijd mogelijk, want dan moest ik een beetje chillen nou. En daarom gaan we nooit naar het lichtpunt aan. Geweldig. Mijn vriendin Susanne die is nogal fan van vintage goods. Rommelmarkt, vintage markten, sneupershok, garages, sale, kofferbakverkoop. En van alles. En vooral is een good fan. Je kent misschien wel in Kalmersweg. Hij is heel prettig geworden. Is dat goed? Ik ben correct waar stappen binnen. Ik ga dan wel mee, maar eerlijk zijn, ik ben er net vol categorieën die me hier heel bot interesseren. Ja, hier. Dus ik ben vooral fan van oude printers. En eerlijk zijn, denk ik, zo'n goed de hipster, ik ben eigenlijk nog op zoek naar je fax. Oké, dan ga ik het uitlezen door mensen die het net weten wat een fax. Via de telefoonlijn hier het dan vroeger. Hieronder lezen, het scannen ze. Oh, dat is leuk, je leidt naar wat onder. Doe je toen omheen, als vroeger ik ons een keer een fax verstuurd had. Dit merk. En het grappige weer, mijn pa had vroeger expel van dat merk. En hier is zelf een reclameslogan bij dacht. Maar die ligt nog net een zien. Komt op het einde van het filmpje. Ik zie hoe dat er is. Dit is een afstandsbediening. Ik denk van een videorecorder dit. Gerard Joling. Sorry? Ah, gewoon wij. Allemaal bolero's. Gewoon wij. Nee, die moest je met de jongen. Liek ik al dat er in baard? Dat valt er wat aan. Nee, dit is toch gewoon, hoe hard liek ik dan? Dat is de vraag. Hoe hard liek Nou, ik? liggen ze wel 30 hier, maar de beste. Hey. Man. Ik reed door het lichtpunt logeren. Ja, daar kom je oorspronkelijk bij. Ja, wat dan? Ik ben nog bij je, hè? Ja, nee, die man had net zo van Gerard Joling. Nee, hij had er wat een hekel om. Nee, dat net. Oh, oké. Ik ben net naar ver van hier. Beste. We zijn hier in de lichtpuntloods. Alsjeblieft, kun je het leggen? Oh ja, dat zou we het afvallen, maar dat weet mijn collega het betalen. Kantoor, administratie, ja, verkoop ook. Van alles een beetje. Ja. Ja, het verkeer kennen, maar ik daarheen, hè. Ja, dat is ja. Als er net in is, dan ga ik hier zitten. Ja, even relaxen, even chillen. Die heb ik leeg. Nou, ik zal de boel oproemen. Ja. We gaan het dadelijk op. We zullen oppakken. Dan gaan we lekker naar Woesta of maar eens naar shoppen. Nou, voor het een leuk filmpje, doe dan toen omheen. Voor meer en abonneer je dan. En dan tot de volgende vlog. Geweldig. Maar ergens ken je weer eens. Daar wees geklaard.